Ja, en wij zijn nog steeds bij de dik van Langwar. En naast waar zit ik? Naast Ilse. Naast Ilse en? Esmee. En Esmee. En ben je hem wel vaker bij het scootjesje geweest? Nou, dit is volgens mij de eerste keer. En wat vind je ervan als die skip hem zo uit het water sjost? Heel mooi. Mooi gezicht, hè? Vind je het echt mooi? Ja. En die broeken dan? Broeken, kom straks dichterbij. Ja, we hadden er nou een broeken bij. Maar het is een familieuitje, hoor, net. Wat is die naam, hè? Jorik. Jorik. En Jorik, wat vind je van het scootjesje? Mooi. Je stoert al jaren de show? Nee. Ik net. Nee. En waar kom je in bij? Het Friese paden. Oh, bliksem. Nou, je mag nou rijden. En, maar Friese pjan. Zo iedereen water in de buurt? Net heel volle, denk ik. Dus, maar wat doe je dan in Friese pjan voor hobby's? Of had je geen hobby's? Nou, ik doe net zo vol in Friese pijl, maar ik doe wel oren Maar bijvoorbeeld streetdance doe ik, maar dat doe ik in Oeterp. Toen zit op streetdance? Nou, het was bijna net tevreden. Kun je het even doen? Ja, maar nog net. Had je muziek? Nee. En doe, vind je het skilltjes echt wel mooi? Ja? Ja. En hast je echt nog wat leuks te vertellen voor thuis? Jawel. Vertel. Nou, nee, op vakantie van Squallen. Ja, je hebt vakantie van Squallen, dat is hartstikke leuk. Hoe lang had je nou vakantie, wist dat ik? Ja, 3 weken. Oeh, blikje. En zit in die 3 weken echt nog voort? Nee, we zijn al voor het west. En waar ben je in West? Luttenberg. Luttenberg, waar is dat? Overijssel. Overijssel. Nou, deze dame die kan Fries, maar die kan ook zeer beschaafd Nederlands. Leest dat van mij? Nee. Op Squallen. Ja. Hey, maak ik je maar even een hele fijne scootsie-meditatie. En dan zeg ik altijd aan het eind van het filmpje een hele noffelijke dag. Een hele noffelijke dag. Een hele noffelijke dag. En doe ik nog even? Een hele noffelijke dag. Oh, die zit er net op. Een hele noffelijke dag. Nou, dit weer hem even hier op de dik. Mijn peren, hartstikke leuke band. En een leuke heid en een leuke mem. Het Friese Pjan. Dat weer. Hoi.